Welkom bij de Nieuwe Wereld, verdiepende gesprekken in een tijd van verandering. Mijn naam is Jelle van Baardewijk en vandaag is bij mij te gast Kees van der Peil. Kees, je behoeft bijna geen introductie op YouTube, maar je bent wel doorgebroken met het boek Pandemie van de Angst, denk ik, bij een wat breder publiek dan alleen maar lieden die geïnteresseerd zijn in geopolitiek. En in ieder geval ja, dat is, een boek bovenop de tijdgeest over coronabeleid. Ja. Over hoe we bevangen zijn door een crisisangst. Ja. Leuk boek. Een beetje journalistiek boek. Met bovenop wat er echt gebeurt en hoe jij dat analyseert. Ja. Je bent ook emeritus hoogleraar. Dat wil zeggen, je hebt een academisch verleden. Ja. Emeritus titel heb ik teruggenomen omdat de Universiteit van Sussex, waar ik die van had, die wilde mij censureren op het thema wie er achter 9/11 zat. En ja, dat was volgens mij een netwerk van mensen zoals Paul Wolfowitz, dus een zionistische neocons in Amerika, en Likud diehards in Israël. Ja, dat kon ik moeilijk terugnemen, want het was gewoon zo. Dus dat heb ik toen nog uitgebreid gedocumenteerd. Hmm. En zij hadden de tactische fout gemaakt om te dreigen met het afnemen van de emeritusstatus. En vond ik dan beter om dat zelf te doen. Dus ik ben nu gewoon ja, in Nederland betekent emeritus sowieso alleen maar gepensioneerd. Maar in Engeland moet je echt een soort examen doen. Dus er wordt echt gekeken naar je CV, of het toegestaan is dat jij nog namens de universiteit blijft optreden. En dat examen had ik wel gehaald natuurlijk. En toen na een, hoeveel jaar, zeven jaar, is dat beëindigd. En ben ik dan formeel een onafhankelijk wetenschapper. En dat bevalt me eigenlijk wel beter, omdat de verhoudingen die toen bestonden, omdat de universiteit heeft zich namelijk enorm afhankelijk gemaakt van een aantal geldschieters. Hm. Om die enorme salarissen te kunnen betalen die tegenwoordig voor een vice-chancellor is de baas van de universiteit. Nee. En die verdient inmiddels £550.000 in Sussex. Ja, meer dan een half miljoen. Dat is niet de hoogste, hoor. De vice-chancellor van de... Wat een Amerikaanse toestand, joh. Ja, dat is helemaal niet in Engeland. Ja. Zeg, Kees, je bent een controversieel figuur, hè? En nou, dat hoop ik. Of ja, ik vind het eigenlijk een gevaarlijke labeling, hoor. Want ja, nee, maar wil ik het eens met je over hebben. Omdat er zoveel politicologen bij jouw college hebben gelopen vroeger. Ja. Ook in Nederland. Ja. Dat zijn zelf nu hoogleraren. Mensen die bij jou hebben gestudeerd. En zelf ben je een soort persona non grata geworden. Ook door je eigen keuze. Dat je zegt van ik wil geen emeritus meer zijn. Maar ook door je gevoelige onderwerpen die je elke keer aankaart. Ja. Daar ben je ook antamerend, dus bepaalde discussies ben je vroeg bij, zodat de discussies eigenlijk pas ontstaan door jouw boeken. Ja. Hoe kijk je er nou zelf naar dat het jou ook dat label oplevert? Is dat, baal je daarvan of is dat een soort geuze positie? Ja, zo. Het is het beste om, als je de moed erin wil houden, om het natuurlijk optimistisch te interpreteren. Het is heel vervelend dat ik mijn academische netwerk grotendeels kwijt ben. Dus de behoefte bij ex-collega's om met mij in debat te gaan of zo, is helaas weggevallen. En dat komt, denk ik, vooral doordat in de coronatijd de universiteiten zich van hun slechtste kant hebben laten zien. Ik herinner me nog filmpjes hier in Leiden bijvoorbeeld, waar ik dan zelf ooit gestudeerd heb. Een filmpje was dat je mocht nu met, in plaats van niet, mocht je met drie mensen bij elkaar komen. En dan zie je drie studenten zitten die een heel houterig, opgeschreven, onderlinge, gezellig praatje hebben. Ja, en vooral de universiteitsbesturen hebben ze als geen ander zich achter de corona maatregelen gesteld, hoe absurd ze ook waren. En in strijd met de deskundigheid die een universiteit juist op zo'n moment zou moeten kunnen bieden. En de paar mensen die de moed hadden om te zeggen, hier klopt iets niet, die zijn rigoureus gesanctioneerd en zelfs de universiteit uitgedreven. Zoals Marie-Louise Genet, juriste,
En nog een aantal die ik ken. En ik ben ook in de tijd betrokken geraakt bij een groep docenten die zich voorgenomen hadden, gelet op de geestestoestand van een heleboel studenten die in een diep isolement terechtkwamen. En waarbij ook een aantal mensen een eind aan hun eigen leven hebben gemaakt. Dan praten we over mensen van begin 20. Ja, nee, het is heel heftig wat die hebben toen gezegd, we moeten een soort onderwijsaanbod, vervangend onderwijsaanbod bieden. Ja. Waarbij we op zaterdag bijvoorbeeld zoveel mogelijk mensen bij elkaar halen om bezig te zijn. Ja, en hoop te geven voor dat dit niet een eeuwigdurende toestand is. Ja. Maar goed, tegen de tijd dat die lockdown is voorbij. Inmiddels hebben we een stikstoflockdown. Ja. Dus denken in lockdowns. Geen echte lockdown. Nee, nou ja, het ligt er maar aan wie je bent, hè. Als, nee, precies. Intellectuelen hebben er geen last van. Nee, precies. Ik wil het eigenlijk meer hebben over een aantal hele grote lijnen in jouw werk die ons kunnen helpen om de Oekraïne-oorlog en de rol van het Westen daarin te begrijpen. En jij liet al even een woord vallen en ik dacht, dat is wel een mooi begin. Dat klinkt vaker in jouw werk, de beweging van de neocons. Ja. Wie zijn dat nou eigenlijk, Kees? Kun je dat eens toelichten? Nou, dus wat is nou dat paradigma van die neocons? Nou, dat zijn, het is altijd in zo'n situatie belangrijk als er een etiket komt bovendrijven om te kijken, A, wie zijn dat en B, waar komen ze vandaan? En dan zie je dat mensen als Wolfowitz en Fukuyama en nog een aantal Amerikaanse activisten, mag je ze wel noemen, die in de jaren, halverwege de jaren 70 naar voren zijn gekomen, dat voor een belangrijk deel oud-Trotskisten zijn geweest. Dat wil zeggen, aanhangers van Leon Trotsky die de Russische revolutie nog eens over wilde doen. Omdat ze vonden dat Stalin die gecorrumpeerd had, wat tot op grote hoogte juist was. En die zijn in begin jaren 70 zijn ze omgezwaaid, want ze waren overwegend van Joodse afkomst en Israël voelde zich in de begin jaren 70 na de oorlog die toen gevoerd is tegen de buurlanden om het behoud van de bezette gebieden die in 67 waren veroverd. Israël voelde zich bedreigd door de oliecrisis en meende dat de Arabische landen door hun rol als olieleverancier wel eens het lot van Israël in het geding konden brengen. Begrijpelijke angst. Ja. Maar goed. Zij zijn toen omgezwaaid. Een aantal intellectuelen, dus Norman Podoretz, ik kan een heleboel namen noemen, maar dat was zeg maar de New Yorkse, oorspronkelijk links-Joodse intelligentia. Dat is wel heel interessant, wat is in Nederland ook gebeurd. Dit zijn gewoon de babyboomers die links waren. Ja. En rechts omgezwaaid zijn. Ja, veel later. Oh, zij waren er veel eerder bij al. Ja, dat was echt. Dan praten we echt over de periode 73. Hè? Tijdens eigenlijk nog de studentenrevolutie werden zij al. In de directe nasleep daarvan, maar vooral door de precaire overwinning die Israël toen geboekt heeft in 73. Ontstond een soort, op zich wel begrijpelijke angst dat hun het land waarmee ze zich identificeerden, of begonnen te identificeren, want dat was tot die tijd minder het geval, met die verstande dat Israël natuurlijk oorspronkelijk door zijn kibbutzcultuur ook wel een soort links imago had. Pioniers, mensen met een geweer in een omstreden gebied. In ieder geval, dat is de intellectuele haard geworden van waaruit een aantal mensen toen de politiek zijn ingegaan. En Paul Wolfowitz, Richard Perle, dat zijn de belangrijke mensen. Rondom veteranen, koude oorlogsveteranen zoals Paul Nietzsche. En die hebben zich toen verzet tegen de ontspanningspolitiek. Omdat Nietzsche was iemand die al van direct na de Tweede Wereldoorlog een onderhandelaar was van de VS op het gebied van wapenbeheersing. Ook een belangrijk aanjager van de Koude Oorlog. Hij heeft het beruchte document geschreven NSC 68, waarin eigenlijk een Koude Oorlogstactiek en strategie voor de VS wordt uitgewerkt. En Nietzsche begon in de jaren 70 campagne te voeren tegen de ontspanningspolitiek van Nixon en Kissinger. En Kissinger is hier wel erg belangrijk,
Omdat er wordt natuurlijk wel eens gezegd, zodra je het woord Zionist laat vallen, dat antisemitisme in het geding is. Maar Kissinger was natuurlijk ook van Joodse afkomst en zijn grote tegenstander was onder andere Paul Nitze. Hmm. En dus ze waren allebei van Joodse afkomst, dus je kan dat eigenlijk tegen elkaar wegstrepen. Met die verstande dat Kissinger niet zo enorm verknocht was aan de staat Israël en zeker niet aan de krachten die daar aan het opkomen waren na de bezetting van dus de blijvende bezetting van de Westbank en Gaza. De neocons zijn heel langzaam doorgedrongen in de Amerikaanse politiek. Ja, ik noem ze nu al neocons, maar het is dus neoconservatisme. Hun echte doorbraak was paradoxaal in de tijd van Carter. Carter was dus de ethische president. En dan zeg ik tussen aanhalingstekens, want hij was omringd door haviken zoals Zbigniew Brzezinski. Ooit Poolse aristocratenzoon die... Ja, je moet me even helpen, de Amerikaanse geschiedenis van presidenten is niet zo scherp, Carter. Eind jaren 70? Ja, het is echt van belang. Hè? Want je hebt dus Nixon die in 73 wordt gedwongen om af te treden. Dan wordt door het Watergate-schandaal. En dat was omdat hij weliswaar de Amerikaanse belangen met verregaand geweld verdedigde in landen als Chili. Maar tegelijkertijd met Brezhnev, de Sovjetleider, in een bootje zat en dat ze elkaar verzekerden, we gaan een vredelievende wereld. En dat was minder naar de smaak van het Pentagon en van allerlei krachten in de Verenigde Staten. Nixon is toen gedwongen af te treden en werd vervangen door Gerald Ford. En dat was toen de tijd een onbekende figuur, maar onder Ford is, die dus even op het laatste even als vicepresident werd binnengebracht, omdat de zittende vicepresident, die vertrouwde men niet. Dat was Spiro Agnew. Gerald Ford is toen president geworden en ten tijde van zijn korte presidentschap zijn mensen als Donald Rumsfeld, de latere minister van Defensie, ten tijde van 9-11 bijvoorbeeld, en Dick Cheney, de latere vicepresident en minister van Defensie tijdens de Eerste Golfoorlog, die zijn de regering ingekomen. Nou, Ford heeft het dus niet gehaald bij de eerstvolgende verkiezingen. En in 1996 is Jimmy Carter als de ethische president, de man van de mensenrechten, is president geworden. Dan begin je dus in januari 1997. Maar Carter had een aanhang uit de zogenaamde trilaterale commissie. En de trilaterale commissie, dat is een netwerk, net als Bilderberg en nog andere, waar ieder jaar bijeenkomsten plaatsvinden. Waar men de hoofdlijnen van de politiek afstemt en waar mensen die kandidaat politicus zijn komen luisteren, wat wordt er nou eigenlijk van mij verwacht enzovoort. En die trilaterale commissie die had een wat centristisch profiel toen de tijd en Carr heel erg op de mensenrechten gefixeerd. Het zou te ver voeren om dat nu uit te leggen waarom dat zo belangrijk was toen. Ja, want we zijn vooral dus geïnteresseerd in wat die neocons dreef en drijft en in hoeverre het doorwerkt. Nou, de neocons waren, hè, dan praten we dus over Wolfowitz, Pearl, onder leiding van hun grand old man Paul Nitze. Die vertegenwoordigden de belangen van het militair-industrieel complex in de praktijk. Dat wil niet zeggen dat ze er allemaal vandaan kwamen. En die hebben hun oude zendingsdrang, dus het idee wat ze hadden van hun trotskistentijd, geldt niet voor ieder individueel, maar dat was wel de overheersende culturele oriëntatie. Hun oude zendingsdrang en quasi-revolutionaire instelling hebben ze geprojecteerd op het idee dat Amerika eigenlijk een revolutie in de wereld moest losmaken die een eind zou maken aan het bestaan van allerlei socialistische staten, bewegingen, bondgenoten van autoritaire staten, noem alles maar op. Want in die zin past het ook heel goed bij die term neoliberalisme. Het is eigenlijk de geopolitieke. Ja, maar dat is eigenlijk meer een economische term in die zin dat je zou kunnen zeggen dat toen ze eindelijk doorbraken op regeringsniveau, 79 werd Margaret Thatcher verkozen in Engeland en 80 werd Ronald Reagan verkozen in Amerika.
Je zou kunnen zeggen dat Thatcher meer dan de VS het neoliberalisme, dat wil zeggen privatisering, de markt als centrale draaischijf van alle economische en sociale activiteit, het afschaffen van sociale bescherming, dus geen vangnetten en dat soort dingen. Terwijl in Amerika dat ook weliswaar grotendeels werd afgeschaft, maar daar speelde het militair-industrieel complex een veel grotere rol. En dat is eigenlijk geen voorbeeld van privatisering per se, want het was al privé, maar het is juist een vorm van wat ooit door een beroemde schrijver Seymour Melman is gedoopt tot Pentagon capitalism. Dat wil zeggen een kapitalisme wat juist helemaal niet op de markt is gebaseerd, maar op de interactie tussen de opdrachten die het Pentagon verstrekt en de industrie die bereid is om dat te leveren. En dan gaat het meestal over hele dure prototypes van nieuwe vliegtuigen en dat soort dingen. Footnote even. Een van de redenen waarom op dit moment de voorraden opraken om Oekraïne te bewapenen, dus het regime in Kiev, is dat dat militair-industrieel complex waarvan we dachten dat het één grote 24/7 wapenfabriek was, dat het eigenlijk meer een soort laboratorium is waaruit die opdrachten voor peperdure prototypes en dan natuurlijk gestandardiseerde productie van miljarden kostende straaljagers en bommenwerpers. Ja, een miljard is een beetje te veel, maar een heleboel. Maar een complexe tank leveren ze niet, bedoel je? Nee, er is geen... Zoals Rusland heeft een lopende productie van granaten voor de artillerie, kogels voor geweren en noem alles maar op. Waarom dat daar nog zo precies bestaat, dat durf ik niet te zeggen. Maar dat verschil is wel door een aantal schrijvers opgemerkt in het huidige conflict. De Russen voeren voortdurend nieuwe munitie aan. In het Westen raakt die op en wij zijn nu allerlei oude troepen aan het leveren. Is het ook niet zo omdat dat militair-industrieel complex gericht is op, als je terugkijkt naar de vorige oorlogen, ingreep in Irak bijvoorbeeld, in Afghanistan, daar heb je andere type wapens voor nodig. Ja, dat is zo. Wij hebben dus geen land, wij. Dus het heeft zich al gewoon aangepast aan een nieuwe oorlogen. En dit is een klassieke oorlog en daar... Ja, daar is het productiesysteem niet geschikt voor. Nee, precies, dat is een aspect. Maar het gaat vooral gewoon om geld. Er wordt zo verschrikkelijk veel verdiend aan die prototypes voor nieuwe vliegtuigen. En prototypes die dan vervolgens in productie gaan en ook enorm veel geld opleveren. Oh ja. Dat men dat andere liever niet doet. Het is dat er in Amerika nog heel veel hobbyisten aan het schieten zijn. Zelfs zijn meer vuurwapens dan er bevolking is in de VS. Dankzij dat unieke fenomeen is er nog lopende productie van lichte of klein kaliber vuurwapenmunitie. Anders zouden we al lang eruit zijn gelopen. Afhankelijk zijn voor de Chinezen, van de Chinezen. Ja, zoiets. Ja. Nou ja, toch de fabriek van de westerse wereld. Ja, maar niet van wapens natuurlijk. Nee? Dus nee. Nu, dus die tanks die worden wel degelijk in Europa en Amerika gemaakt? Ja. Zelfs de Europese landen. Nou, de Amerikanen hebben natuurlijk de Abrams. Maar ook Frankrijk heeft zijn eigen up-to-date tank. Engeland heeft de Challenger. Dan heb je de Leopard in Duitsland. Italië heeft zelfs een eigen type tank. Israël heeft een eigen type tank. Dus nee. Ook daar geldt dat er zoveel aan verdiend wordt dat die productie niet zo gauw verdwijnt. Wij hebben natuurlijk in Nederland nooit tankproductie gehad. Nou ja, we hebben ook niet echt autoproductie of vliegtuigproductie. Nou, DAF, hè? DAF. Ja. Prins Bernhard heeft ooit nog met pijp het eerste DAFje bestuurd. En DAF maakte de IP-panzerwagen. Ik meen nog steeds. Maar nu een met RUPS, als ik me niet vergis. Nou ja, dat zou een van de redenen zijn om een auto-industrie in de lucht te houden. Dat je in het geval van oorlogstijd nog over kunt gaan tot een wapenindustrie. Ja. En dat zou ook weer kunnen verklaren waarom bepaalde Italiaanse en Franse auto's gemakkelijk subsidie kunnen krijgen. Om dat nou allemaal maar als kapitalisme te zien. Volgens mij zit daar behoorlijk wat staatssteun. Precies om de reden dat de mensen aan het werk houdt die in het geval van een oorlog nog wat meer kunnen dan een auto maken. Terwijl we in Nederland, in onze kenniseconomie, gewoon niet meer geëquipeerd, niet meer opgeleid zijn. Nee. Dat is een beetje een zijstraat, hoor. Okay. Nog even terug naar die nieuwe cons. Hè. Dus, ja.
Het is dus een beweging die veel eerder begint eigenlijk dan ik dacht. Namelijk eind jaren 60, 70. Bij een bepaalde intellectuele kliek. De oorlog die toen gevoerd werd door Israël tegen de... Ja, dat is een belangrijk... Was echt een heel belangrijk breekpunt. Want toen werd ook de aanval ingezet op Nixon en op de ontspanning. En die twee dingen kwamen bij elkaar. Hm. Dus de bezorgdheid over het overleven van Israël samen met de aanval op de wapenakkoorden met de Sovjet-Unie. Omdat dat hing in de ogen van de betrokkenen erg nauw samen. En daarnaast dus, als ik je goed gevolgd heb, een soort beschavingsoffensief voor de wereld. Ja, precies. En dat is wat jij dat weer is, toch weer terugleidt naar het trotskistische... Nou, dat is dan natuurlijk al lang vergeten. Maar dat zijn reflexen. Ja, dat zijn reflexen die lang blijven hangen. Ook al zouden de betrokkenen misschien verbaasd opkijken dat ze herinnerd worden aan hun eigen jeugdzondes. Ja. In dit verband. Maar zo'n boek van Fukuyama beschouw jij dus ook in die traditie. Dat is nog gewoon een keer een publieke, populaire verwoording van het idee. De kapitalistische democratische rechtsstaat, vooral die in Amerika, is eigenlijk het eindpunt van de geschiedenis. Ja. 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 Daar zijn de verhoudingen logisch. Ja, ja, ja. Ik heb dat zelf nog in mijn laatste tijd in Amsterdam als studieboek aan de studenten voorgelegd. Omdat het leek mij heel van belang omdat die generatie jongeren ook zich realiseert van hoe wordt dat nou verkocht? Dat we op het eindpunt zijn gekomen. Dat de beschaving hierna... Ja, Fukuyama zegt dus ook... We gaan nu een tijd tegemoet waarin we het eigenlijk een beetje verveeld zullen raken. Want er is niemand meer die ons serieus uitdaagt. En dat was een idee wat in neoconservatieve kringen nou niet zo erg populair werd. Want men zei, ja kom nou, er moet wel iets te vechten blijven. En toen is 4 jaar na het verschijnen van het eerste artikel van Fukuyama over het einde van de geschiedenis, is een ander artikel verschenen in 1993 van Samuel Huntington. Een gelauwerde ideoloog van het Amerikaanse imperialisme. En die schreef het artikel over de Clash of Civilizations. Ja. Waarin hij eigenlijk zei van ja, niks ervan. Tijd van vervelen. We staan tegenover andere beschavingen die wezensvreemd zijn aan hoe wij met de wereld en met onze maatschappij omgaan. Dus je ziet het niet als twee geleerden die het met elkaar oneens zijn zozeer, maar als twee exponenten eigenlijk van die neocon-traditie. Fukuyama en Huntington. Ja, niet alleen van de intellectuele traditie, maar ook echt van de... geopolitieke traditie. Ja, maar ook van de industrie. Van de wapenindustrie. Dus zowel Fukuyama als Huntington werden gesubsidieerd vanuit de munitiefabrikage. En de wapen die zich via allerlei stichtingen dan ervoor zorgden dat die schrijvers het vrij kregen. Ik ben zelf natuurlijk wel op het laatste, omdat je als je aan zo'n universiteit als Sussex werkt, dan word je wat meer zichtbaar. Dan kom je ook vaker in Noord-Amerika. En ik ben toen op congressen geweest in 2011 en 12 in Princeton en in Canada, Toronto onder andere. En wat mij daar altijd opviel en waarmee ik dan... ik was dan op een punt gekomen waar ik ook in discussies mocht gaan met deze grote namen. Die wel een grote naam hadden, maar over het algemeen tussen jou en mij gezwegen. En nou niet zulke bijstere, slimme figuren waar ik zal geen namen noemen. Maar dan zei ik van ja, je praat over Huntington alsof het een vrij zwevende intelligent is. Iemand die helemaal gewoon in abstracto zijn ideeën ontwikkelt. Maar dit zijn mensen die zijn... Ja, wat Gramsci noemt een organische intellectueel. Dat wil zeggen, zij hangen als een orgaan aan een complex van belangen en brengen onder woorden wat die belangen best zelf zouden willen zeggen. Waar het niet dat ze niet dat het niet hun taak is om mooie verhalen te houden, maar om wapens te produceren of iets anders te doen. Zijn ze dat zelf eigenlijk ook zo, denk je? Nee, zij zijn... Want Fukuyama is ook wel politiek gesproken echt op een schild geheven. Het is ook wel presidenten die dan dat boek gingen lezen met hem in de discussie. Zeker. Dus hij heeft heel dicht bij de macht gezeten. Of zie je dit toch als een cynische of een kritische interpretatie die ze zelf te ver zouden vinden gaan? Nee. Dat artikel heeft een enorme golven instemming
opgeroepen. Maar ja, als je het leest, er kwam ook daarna direct een discussie. Je bedoelt nu Huntington's reactie op die End of History? Of welk artikel bedoel je? Nee, ik bedoel, het oorspronkelijke artikel van Fukuyama. Ja, ja. Daar is een debat over gekomen, nog voordat Huntington met de alternatieve Clash of Civilizations kwam. En in dat debat werd al gezegd van ja, dat is wel heel vreemd om Hegel te zien als degene die het liberalisme eigenlijk een soort eeuwigheidswaarde geeft. Terwijl Hegel was dus een denker die juist de autoritaire staat, weliswaar de verlichte autoritaire staat. Ja, voor ons als Nederlander is dat vandaag de dag bijna niet meer te begrijpen. Dat de staat door Hegel werd gezien als de concentratie van alle intellect in de maatschappij. Dat bij het kabinet Rutte denk je onwillekeurig niet zo snel aan. Ja, nou, het is ook niet helemaal waar hoor, je zegt over Hegel. Bij Hegel is het natuurlijk gedistribueerd, hè? Dus hij zegt ook dat er verschillende... Tuurlijk, je hebt de gezin en de... De burgerliche gezelschap bijvoorbeeld zit ook intellect. Ja. Maar laten we niet afdwalen naar Hegel, hoe interessant dat ook is. Ja. Hij zit natuurlijk vooral in die Koschever-school, hè? Ja, dat is een Hegeliaan die... Een rechts-Hegeliaan, hè? Ja, Koschever. Ja, ik heb dat boek ook toen gekocht in de... Toen ik er zelf het les over aan het geven was, dacht ik, jij moet wel een beetje de achtergronden kennen. Ik ben een grote bewonderaar van Hegel, maar dan vooral in de lijn die loopt naar Marx en niet naar die Courgette. Ja. Maar goed, het is heel interessant en ook een beetje vakantieachtig om iets in het Frans daarover te lezen. Ja, nou ja, we mogen hopen dat dit ook serieus bestudeert dan toch? Dat, Ja. Nou. Maar goed, dat is ook een boek dat gaat over het moeilijkste... het eerste werk van Hegel. Daar kunnen we het ook een keer apart over hebben, fenomenologie. Ja. Maar kijk, die neocons, daar hadden we het over. Dus dat is een beweging van geopolitiek strategen, van intellectuelen. Die komen in een bepaald denkkader. Dat heeft alles te maken met een delicate overwinning van Israël in 1973, zeg jij. Ja, een nipte overwinning. Een nipte overwinning. Ja. En daar hoort ook een economische beschavingsagenda bij. Hoewel wat wij nu neoliberalisme noemen, dat is veel meer een Engels iets. Dus het gaat om een Amerikaanse intellectuele groep. Ja. Die jij ook sterk verbindt met het militair-industrieel complex. Dus met financiële belangen. En die neocons, die zitten dus in een stramien van handelen en denken. En dat blijft voorbestaan. Hè? Zijn die er nu ook nog? Ja. Omdat zij... kijk, zij zijn echt doorgebroken naar de macht in de regering van George Bush junior. Dus dan praten we over 2001. En toen was... Rumsfeld was weer minister van Defensie. Cheney was vicepresident en eigenlijk degene ook die de agenda van die regering beheerst, omdat George Bush was natuurlijk een lichtgewicht. Zij hebben ook, als je mij vraagt, 9-11 zo niet in detail geregisseerd, dan toch in grote lijnen mogelijk gemaakt door een aantal verschillende belangen. Dat is een heel moeilijke theoretische kwestie, omdat... Wij hebben de neiging, en vandaar dat het begrip samenzweringstheorie voor veel mensen zo'n fijne noodrem is, als je het niet meer snapt. Wat eruit ziet als een samenzwering, is in werkelijkheid het bij elkaar komen van een heleboel verschillende deelbelangen met een deelbewustzijn, wat pas onder bepaalde omstandigheden in elkaar schuift tot een werkelijk collectief bewustzijn in staat om... één gebeurtenis voor te brengen, zonder dat je die gebeurtenis weer kan terugknippen in wie dat dan was. Bijvoorbeeld, als ik één ding mag noemen, toen Rumsfeld was ongetwijfeld één van de mensen die wist, er gaat iets heel ergs gebeuren. En toch was het zo dat hij kennelijk niet wist dat er een explosie in het Pentagon, die dan later verkocht is als een binnenstormend vliegtuig, zou plaatsvinden, want toen dat gebeurd was, ging hij naar buiten, als minister van Defensie moet je je voorstellen, ging hij naar buiten om te helpen bij de gewonden. Nou, dat is dus niet de taak van een minister. En volgens mij moet je altijd proberen met zo menselijk mogelijke maat de dingen te beoordelen. Het feit dat een minister op zijn niveau op het gras gaat lopen om te helpen dragen... onderdelen van die kruisraket die daar is binnengeslagen en nog een paar dingen en gewonden helpen... Dat geeft aan dat hij zelf toch even helemaal uit het veld geslagen moet zijn. Wat gaan we nou krijgen? Nou ja. En dat geldt eigenlijk voor iedereen. Er is niemand... Cheney is misschien de figuur die het dichtst bij de algemene kennis zat. Maar
Ja, daar zou... Als ik nog jong genoeg was, begon ik een nieuwe cursus aan de universiteit over systeemgebeurtenissen. Hoe werkt dat nou eigenlijk? Ja, je zou hem ook kunnen omdraaien, Kees. Dat je zegt van, dit is een typisch voorbeeld wat eigenlijk jouw theorie falsifieert. Hè? Dus die, namelijk? Het ligt helemaal niet voor de hand dat hij gaat helpen. Dus als het klopt dat het een inside job is van een deep state, waarom... Nee, dat wil zeggen dat hij waarom helpt oprecht verbaasd is. Nou, dat helpen was natuurlijk flauwkul. Hij wist dat er iets aankwam. Hij had die ochtend, maar goed, nu dwalen we te ver af in de details. Hij had die ochtend een persconferentie gegeven of een vergadering in het Pentagon over de enorme tekorten die bij het Pentagon waren ontdekt. En later op de dag werd dus de afdeling boekhouding opgeblazen. Aan die kant waar dan zogenaamd het vliegtuig is ingeslagen. Dus hij wist van een aantal dingen, maar niet... Ik zou niet één... En ik ben er echt wel, naar aanleiding van die emeritus kwestie toen, echt heel diep ingedoken. Ja. Omdat ik me op niveau wilde verdedigen. Ja. En ik zou bijna durven zeggen dat niet één persoon... misschien Netanyahu en Cheney als dichtste benadering... maar niet één persoon wist het volledige verhaal... het scenario wat zich daar heeft voltrokken. En dat politiek kan je daar niet zoveel mee. Maar wetenschappelijk is het natuurlijk enorm interessant. Om zo de realiteit te benaderen en te begrijpen... dat wij nooit getuigen zijn van een project van een Dr. Evil... die met push op schoot een duivelsplan heeft bedacht... en dat door zijn trawanten laat uitvoeren. Dat is dus nog nooit in de geschiedenis voorgekomen. Ja, Nero die Rome in brand heeft laten staan. Ja, misschien in kleinere contexten. Ja. Nou, een ronkende interpretatie van 9-11 hier, dat is duidelijk. Naar de neocons nu weer terug en nu naar het heden. De neocons... Die generatie is zelf wel met pensioen. Die generatie wel, maar er komen nog steeds... Richard Pearl is nog steeds een hele centrale figuur. Die is als jongeman is hij meegegaan als assistent het Pentagon in met Paul Nitzen. Maar nu is dat iemand die... ik aarzel om niet te veel in detail te schieten... maar nu is dat iemand die een geweldig bereik heeft. Er is een boek verschenen toen, dat heette The Vulcans... En dat was een bijnaam voor mensen als Condoleezza Rice, Richard Pearl en nog vier anderen. Die golden als, Vulcanus was de god van de smidse, geloof ik, en van het vuur en het ijzer in de Romeinse mythologie. En die Vulcans, dat waren dan degenen die ten tijde van Bush de plannen smeden. En nu zijn dat degenen die... zoals Victoria Nuland, haar man Robert Kagan, hun compagnon in Polen, minister van Buitenlandse Zaken en Defensie geweest, Wladyslaw Sikorski en zijn vrouw Anne Applebaum, schrijfster van een heleboel boeken over Oost-Europa. Dat is zo'n beetje de kern op dit moment van de neocon coterie. En die hebben zich... Victoria Nuland was dus... onder Bush, daarna onder Obama. Ze blijven hangen op het State Department. En nu weer, heel belangrijk, onder Biden. Onder Trump weet ik niet of ze toen was. Maar dat is de groep die op dat niveau echt beslissingen neemt. En Victoria Nuland was natuurlijk de regisseuse met de ambassadeur Payet van de staatsgreep in februari 2014 in Kiev. En zij hebben ook het besluit doorgedrukt in samenspraak met generaal Breedlove, de commandant van de NAVO. Wesley Clark, democratisch presidentskandidaat en oud-commandant van de NAVO, maar toentertijd adviseur van het coup-regime in Kiev. Zij hebben het besluit erdoor gedrukt om met geweld los te gaan op de... afgescheiden provincie in de twee afgescheiden provincies in de Donbass. Dat is eigenlijk het begin geworden van de oorlog. En aangezien de Russen... ik heb het gevoel dat we maar door de kalender heen schieten, maar dit is zo belangrijk.
In 1989 heeft Gorbachev, tot ontzetting van zijn militaire adviseurs, ingestemd met het terughalen van de iets minder dan 500.000 man Rode Leger uit de DDR. Dat deed hij in ruil voor de toezegging, die inmiddels ook op papier is, maar dat is nooit omstreden geweest eigenlijk in wetenschappelijke zin. Ook in Foreign Affairs en dat soort tijdschriften is dat allemaal bevestigd. In ruil voor de toezegging dat de NAVO geen inch naar het oosten zou uitbreiden. Vervolgens is de NAVO-uitbreiding begonnen onder Jeltsin. Jeltsin was natuurlijk een marionet van het Westen. Die mensen die Gorbachev terughaalde, waren dat eigenlijk Russen? Of haalde die fanatieke DDR'ers weg? Wie haalde hij dan terug uit Duitsland? Het Rode Leger. Dus is het echt het Rode Leger dat zat in de DDR? Ja, bijna een half, met een half miljoen een mensen. Half miljoen mensen, ja. En dat is ook al begrijpelijk. Omdat ze hebben 20, of, tegenwoordig wordt er gesproken over 25 tot 30 miljoen mensen verloren in de Tweede Wereldoorlog om daar te komen. En het bezetten van een deel van Duitsland is voor vanuit Moskou gezien altijd een symbool geweest, maar een materieel symbool, dus het moest er ook echt zijn, van de prijs die men toen heeft betaald om het nazisme te verslaan. En aangezien Amerika natuurlijk wel basis behield in West-Duitsland, Ramstein nog altijd de grootste Europese basis van de Amerikanen, was dat voor de Sovjet-Unie ook reden om op zijn minst een gelijkwaardige macht daar te hebben, om avonturen tegen te gaan. Ook avonturen natuurlijk van hun eigen vazallen in Oost-Berlijn enzovoort. Mm. Maar goed, die zijn toen teruggetrokken. De uitbreiding is een feit geworden. Die uitbreiding gaat nog steeds door. In mijn ogen een rampzalig proces. Van de week Finland bedoel je? Ja. Dat is natuurlijk een enorme provocatie. Ja, is dat een provocatie? Ja, ik ben bang van wel. Kijk, de Russen hebben gereageerd door te zeggen, kijk, Oekraïne aanbieden om lid van de NAVO te worden, wat door Bush junior in 2008 is gedaan in de top in Boekarest, maar toen is afgewezen door Duitsland en Frankrijk. Die zeiden, nee, dat gaat te ver, dan drijven we Rusland in een hoek. Maar Oekraïne bij de NAVO is een casus belli. Dat is een reden om tot oorlog over te gaan. Maar Finland niet. Finland is natuurlijk ooit tot aan 1917 onderdeel geweest van het Russische Rijk, het Tsarenrijk. Maar Finnen zijn daarna, na de oorlog die er is geweest in 1939. Ik heb in het boek wat ik nu gemaakt heb gezegd dat je de Oekraïne-interventie van Rusland nu eigenlijk best kan vergelijken, om een beetje de gedachte te bepalen, met de oorlog tussen de Sovjet-Unie en Finland in november 1939. Omdat, ja, meer mensen doen dat. Ja, is dat zo? Ja. Dat is jammer, want ik dacht dat ik dat bedacht had. Oh, ja. Maar, nou, historische parallellen zijn altijd leuk. Ja, nee, inderdaad. Ja, maar in dit geval helpt het je om te begrijpen dat waarom de sympathie onwillekeurig uitgaat naar het toen kleinere Finland, nu kleinere Oekraïne. Ja. En dat is omdat niemand vindt het leuk om een grote beer los te zien gaan. Maar in beide gevallen, struikelde Sovjet-Unie respectievelijk Rusland in eerste instantie heel lelijk. Hè? Dus in de oorlog met Finland in november 1939 werd het Rode Leger kreeg een enorm pak slaag. En pas in tweede instantie, toen zeg maar het natuurlijke overwicht van het Rode Leger zich door kon zetten, was het afgelopen met Finland. Ja. Nu is het ook zo gegaan dat Rusland eerst met een veel te kleine legermacht, vanuit een vaag idee van een broedervolk, en gewoon even een waarschuwingsschot lossen en dan zal Kiev tot reden komen. Dat is niet gelukt en ook op een debakel voor de Russen uitgedraaid. Maar in tweede instantie zal Rusland dit altijd winnen. Kees, waarom is het zo belangrijk voor de Russen dat de NAVO niet dichterbij komt? Nou, omdat de NAVO heeft natuurlijk een aantal gedaanteverwisselingen doorgemaakt. In eerste instantie is de NAVO opgericht naar aanleiding van de communistische machtsovername in Tsjechoslowakije. Die communistische machtsovername die kwam omdat Tsjechoslowakije is een land in het midden
En tegenwoordig natuurlijk twee afzonderlijke staten. Maar toen een land met een democratische traditie, met een coalitieregering, communisten, socialisten en nou ja, nog wat kleintjes. Die kregen de voorwaarden van het Marshallplan. Dat was het hulpplan van de VS voor Amerika. Maar dat was een hulpplan tussen aanhalingstekens, namelijk ook om een voet tussen de deur te krijgen in Europa. En een van de voorwaarden van het Marshallplan was, als je Marshallhulp accepteerde, dat wilde zeggen noodhulp, maar ook vernieuwing, nieuwe machines voor de industrie. Als je die hulp accepteerde, betekende dat dat jij niet meer mocht handelen met de landen ten oosten van jouw land. Namelijk de landen die niet meededen met het Marshallplan. Nou, voor Tsjechoslowakije was het een totaal onaanvaardbare voorwaarde, omdat hun handel was 50-50. De helft met Duitsland, Oostenrijk enzovoort, en de andere helft met Rusland, Polen, noem maar op. Dus in Tsjechoslowakije brak een crisis uit enzovoort. De communisten namen de macht over. Hier werd dat gepresenteerd, tot op zekere hoogte met een basis van waarheid, als een communistische machtsgreep. Want dat was het natuurlijk ook. Het was bezet door de Sovjet-troepen en de geheime dienst was opgenomen in het Sovjet-netwerk. Dus het was niet moeilijk om de regeringscrisis op die manier op te lossen. Toen is in februari 1948 is een geheime overleg begonnen tussen Engeland, Canada en Amerika. En daaruit is in 1949, precies een jaar, ik moet zeggen april 1948 is dat overleg begonnen in het diepste geheim, op initiatief van Engeland. En precies een jaar later is het NAVO-verdrag gesloten. En de inzet van de NAVO was, en dat kan je zien uit de organisaties die er toen al bestonden voordat de NAVO een feit was. De centrale opdracht van de NAVO was het verhinderen van een communistische machtsovername in met name Frankrijk en Italië. Omdat daar een partij, communistische partij bestond die bij vrije verkiezingen bijna onvermijdelijk ofwel de macht alleen zou krijgen in Italië, ofwel in Frankrijk als grootste coalitiepartner in een samengestelde regering. Dus het officiële narratief nu van een verdedigingsverbond? Nee, heeft nooit gegolden. Het gold als verdediging tegen interne machtsovername. En daarbij begon men direct ook met het manipuleren van de binnenlandse verkiezingen en de binnenlandse politieke verhoudingen. Dus de Italiaanse verkiezingen werden gewonnen door de christendemocratie, door massale verkiezingsfraude, maar ook door de rol van de paus en noem alles maar op. Een Amerikaans vlootescader voor de kust. Eind jaren 40? Ja, ik meen dat het 48 was. En daarmee werd de Gasperi met de christendemocratie kreeg de macht in Italië. En sindsdien is het dus een leidersweg geworden voor die communistische partij om maar te proberen dichter bij de macht te komen. Uiteindelijk in de jaren 70 een historisch compromis voor te stellen. Laten we het dan samen besturen enzovoort met de christendemocratie. In Frankrijk was men ook niet alleen tegen de communisten, maar die ook zichzelf altijd wel hielpen met de meest dwaze voorstellen, Joegoslavië aanvallen omdat het onafhankelijk was. Dat kalfde de aanhang heel snel af, maar het bleef nog altijd de grootste partij, totdat in 1958 de Gaulle terugkwam om een staatsgreep van het leger in Algerije te verhinderen. Maar ook de Gaulle was een haatfiguur voor met name de Verenigde Staten, omdat de Gaulle het Franse imperium in Afrika en in Indochina wilde afschermen tegen Amerikaanse invloed. Daar speelde ook nog mee beheer over de kernwapens. Frankrijk was ook net als Engeland en vooral natuurlijk VS in het westen een kernmogendheid. Toen de Gaulle terugkwam, werd zijn macht voortdurend ondermijnd door achter de schermen operaties van Amerikaanse geheime diensten, maar ook van een deel van de Franse geheime diensten die onder Amerikaanse invloed stond. En dat heeft ertoe geleid, samen met die nucleaire kwestie, dat in 1966 Frankrijk uit de militaire organisatie van de NAVO is gestapt. Een enorme stap, als je er goed over nadenkt. En het hoofdkwartier van de NAVO is toen verplaatst van Parijs naar Brussel. In de 60's, midden in de 60's. Ja, 66. En daar is dus, toen was er was ook een gelijktijdige crisis van de EEG, Frankrijk's EEG-lidmaatschap, de voorloper van de Europese Unie.
Maar het feit dat vandaag de dag dus het hoofdkwartier van de NAVO in Brussel is, herinnert je aan het feit dat Frankrijk in die jaren, 66, heeft gezegd en nu er allemaal uit. Want wij willen vooral niet dat onze politiek voortdurend in de wielen wordt gereden door achter de schermen machinaties van agenten die met het NAVO-apparaat en met de CIA verbonden zijn. Dat is de achtergrond. Dat is niet jouw interpretatie, dat is echt wat de Gaulle ook zegt. Of is het een groter verhaal wat hij ophangt? Nou, het gaat altijd over de eer van Frankrijk en de onafhankelijkheid. Nee, je kan je voorstellen het dat... Het is toch... begonnen met de eis van Frankrijk om, om de troepen in Frankrijk onder Frans commando te plaatsen. En de NAVO zei, nee, de troepen in Europa zijn onderdeel van Amerikaans commando. Er is altijd, SACEUR heet dat, Supreme Allied Commander Europe, is altijd een Amerikaan geweest, vanaf 1948 tot nu. Maar kijk, het is belangrijk om te zien dat aanvankelijk dus de taak van de NAVO, de praktische taak, was het afschermen van het consolideren eigenlijk van de uitslag van de Tweede Wereldoorlog in de zin dat er geen verdere communistische uitbreiding mocht zijn. Waar we het net over hadden, over de neocons, dat heeft zich ook in de NAVO doorgewerkt, namelijk dat in de jaren 70, 79 als grote als belangrijke datum, in 79 is het zogenaamde NAVO-dubbelbesluit genomen. En dat wil zeggen, er werden raketten geplaatst op Europees grondgebied. Er is weer de hele geschiedenis achter, maar kort en goed komt het erop neer dat ons werd verteld, dat was voor jouw tijd, maar er zijn toen enorme demonstraties hier geweest in Nederland ook, hè, met Mint-Jan Faber in een grote rol als redenaar. Ja. Ik ben nog met mijn zoontje in Den Haag geweest bij de demonstraties waar hij sprak en kan je verzekeren, een zeer begenadigd spreker. Honderdduizenden mensen waren daar tegen die raketten. En die werden ons verkocht als een tegenzet tegen de Russische middellange afstandsraketten, SS-20. Maar die NAVO-benaming is dat. Maar die SS-20's die konden maar maximaal tot ongeveer IJsland komen. Maar de raketten die hier daar tegenover werden geplaatst, de Pershing 2 en de kruisraketten, die hadden als doelwit de commandocentra van het Warschau-pact, de toenmalige Oost-Europese defensieorganisatie van het Sovjetblok. En die zouden in een paar minuten die commandocentra uit kunnen schakelen. En daar hoorde dan een strategie bij die heette follow-on forces attack. Dus een aanval van krachten die onmiddellijk daarop. En dat was dat terwijl ze daar nog bezig waren om de radio weer werkend te krijgen, de papieren bij elkaar te zoeken, onze troepen onmiddellijk binnentrokken en wij zouden dan een grote klap uitdelen. Dat was dus de tweede generatie NAVO, zou je kunnen zeggen. 79 dubbel besluit. De NAVO maakt zich bekend als een offensief ingestelde defensieorganisatie. Was ook eigenlijk het eerste moment in de jaren 50, eind jaren 50, is er weliswaar een soort commandostructuur, midden jaren 50, commandostructuur, een soort defensieopzet. Maar alle rapporten uit die tijd van de geheime diensten, met name van Engeland, gingen ervan uit dat de Sovjet-Unie niet in staat was en ook niet van zins was om een grote invasie van West-Europa te realiseren. Wat zouden ze dan moeten doen? Vervolgens, ze hadden al de grootste moeite om Oekraïne bijvoorbeeld eronder te houden. Dat heeft tot aan midden jaren 50 zo'n 30.000 doden onder de Sovjet-politie, leger gekost. Maar tegelijkertijd waren ze dus wel offensief gericht tegen dat, ja, dat conglomeraat van landen rond de Sovjet-Unie. Ja, de NAVO. Dat was nog niet in de jaren 50 en 60. Hè. Dat is pas in de eind jaren 70 met het dubbelbesluit is echt een strategie op papier gezet. Follow-on forces attack. Oh, oké, okay, ja. Die onmiddellijk na het inslaan van die raketten enzovoort dan ook het gebied zou bezetten en de landen zou bevrijden. Dat is fase 2. En die offensieve opstelling van de NAVO, er zijn nog een heleboel andere voorbeelden te geven. Een prachtig boek is er van oud-ambassadeur Raymond Gartoff, die een aantal boeken heeft geschreven over het einde van de Sovjet-Unie. Hij was ambassadeur in, ik meen,
Boekarest. Van de VS. En 91 is dus de hamer- en sikkelvlag gestreken op het Kremlin. En dat was het einde. En daarvoor was dus al de Duitse eenheid een feit. En Gorbachev had Oost-Europa eigenlijk opgegeven. Op zich een juiste beslissing bijna. Van ja, wij zijn niet van plan om oorlog te gaan voeren om jullie eronder te houden. Je moet het zelf uitzoeken. De Sovjet-Unie lag ook op zijn gat, economisch. In veel opzichten, niet in alle. En na 91 heeft de NAVO eigenlijk die lijn van 79 doorgetrokken met de uitbreiding. Maar ook, heel belangrijk, de invasie, of de eigen, nou, invasie was het niet, de oorlog, luchtoorlog in Joegoslavië. Ja, en toen zijn natuurlijk in Moskou in bepaalde kringen alarmbellen afgegaan. Niet bij Yeltsin en zo, die had het gevoel dat hij enorm getapt was hier in het Westen en noem alles maar op. Rusland werd uitverkocht, net als alle andere landen. Oekraïne wat later, maar in Rusland begon het direct. Op advies van mensen als Jeffrey Sachs, die op dit moment een wat interessante draai heeft gemaakt. Hè. Hij is nu een criticus geworden van de Amerikaanse politiek, in een aantal opzichten ook ten aanzien van Oekraïne. Maar hij heeft zelf natuurlijk in belangrijke mate bijgedragen met zijn adviezen voor privatisering aan de Wild-West-cultuur die daar toen is ontstaan. En dat is geculmineerd in de uitbreiding. Hè? Dus Joegoslavië is, daar is een eind aan gemaakt, zou je kunnen zeggen. Servië geïsoleerd. Zelfs Montenegro, hè? De verbinding tussen Servië en de zee is bij de NAVO getrokken. Dus de Serviërs kunnen geen stap meer zetten. In 2004 had de NAVO zich dus intussen uitgebreid tot en met de Baltische Staten, dus tot in voormalige Sovjet-Unie. En in de nasleep van die overwinning tussen aanhalingstekens, dus het was een enorme triomf toch dus voor het Westen. En het is heel interessant om na te lezen wat de Amerikaanse ambassadeur bij de NAVO, Robert Hunter en een heleboel andere figuren toen hebben gezegd over wat dat betekende, die uitbreiding. Dat mocht het oorlog worden, waarom zou het oorlog worden? Maar mocht het oorlog worden, dan staan we heel erg dicht bij de Russische grens. Dat is een uitspraak van die Robert Hunter. Plus natuurlijk de commerciële perspectieven om de luchtmachten van die landen allemaal te gaan vervangen. Dus de MIG eruit en de Lockheed en andere vliegtuigen erin. Dat waren orders van die geen weerga hebben in de moderne geschiedenis. In 2004 is het afgesloten. Daarna hebben we dus in 2008 dat aanbod aan, maar toen nog omstreden, aan Georgië en Oekraïne gehad. Maar in 2006 zijn een paar hele belangrijke documenten verschenen. En dat zijn twee artikelen in Foreign Affairs. Foreign Affairs is het blad van de Council on Foreign Relations. Dat wil zeggen, het niet een blad waar wetenschappelijke artikelen in staan, waar je nieuwe theorieën of wat dan ook leest, maar een spreekbuis van wat op dat moment de belangrijkste opties zijn voor de Amerikaanse werkelijke politiek. En in 2006 zijn er volgens mij twee belangrijke artikelen verschenen. Eén van onze landgenoot Ivo Daalde, voor Amerikaanse Nederlander, zoon van mijn ooit hoogleraar hier in Leiden, Hans Daalder. Daalder en co-auteur Goldgeier, die hebben samen een artikel geschreven, Global NATO, waarin ze zeggen, ja, we zijn nu wel naar Oost-Europa uitgebreid, maar daar blijft het niet bij. We gaan naar Indonesië, we gaan naar Colombia, komt erbij, en noem alles maar op. Ja, die Foreign Affairs, kan ik je verzekeren, wordt ook in Moskou gelezen. En die zullen hebben gedacht, zo, die zijn nogal wat van plan. Daarnaast verscheen er een artikel van twee auteurs waar ik de namen even van kwijt ben. Ook onbelangrijke lui. Maar duidelijk met kennis van zaken. Die schreven, we hebben nu de kans om met één klap zowel het kernarsenaal van Rusland als dat van China uit te schakelen. Omdat beide kernarsenalen zijn in slechte staat van onderhoud, terwijl wij eigenlijk op het toppunt van ons vermogen zijn. Ook dat zal met belangstelling gelezen zijn. Ook rond 2008? Ja, nee, 2006. 2006. Dus twee artikelen in 2006 waarvan ik zelf zou zeggen, dat moet nog eens goed opgetekend worden, wanneer, hoe die in elkaars verlengde liggen enzovoort. In ieder geval,
2007, ja, we blijven maar doorschuiven. 2007 komt Poetin, toen nog jeugdig ogend, in de veiligheidsconferentie in München. Wat toentertijd al echt een jaarlijks gebeurtenis van zekere portée, van gewicht was. En in aanwezigheid van Merkel en een heleboel andere NAVO-politici heeft hij toen een, in mijn ogen, briljante speech gehouden, waarin hij heeft gezegd, kijk, als we echt vrede willen in Europa, moet er een zeker evenwicht en respect voor elkaars veiligheidszones zijn. Want we kunnen nou helemaal niet hebben dat jullie aanvalsraketten op een punt staan waar ze, en denk, hier moet je terugdenken aan die Pershings en kruisraketten 1979, waar het een kwestie van minuten is voordat onze hoofdkwartieren zijn uitgeschakeld. En men had toen absoluut geen vertrouwen meer in de goede bedoelingen van de NAVO, maar ook gelet op het feit dat al die afspraken van 1989 zeer verregaand geschonden waren. En er zijn nog wat andere details die ik nou even terzijde laat. Hij heeft toen echt een speech gehouden. Ik heb er laatst een filmpje van gezien. Heel humoristisch. Maar duidelijk met een ondertoon van ik wil met jullie bevriend zijn. Hij heeft notabene aan Clinton in de tijd, in de jaren 90, voorgesteld. Laat Rusland nou ook lid worden van de NAVO. Kissinger in de tijd, als veteraan, was voorstander van dat idee, want hij dacht dat je dan Rusland ook tegen China zou kunnen keren. Maar goed, dat is een ander verhaal. Poetin heeft tot het allerlaatst, zelfs tot in het huidige Oekraïne-conflict, volgens mij een veel te groot vertrouwen getoond in de goede bedoelingen van het Westen. En heeft ook, omdat Poetin dus een, ja, die ommezwaai naar het kapitalisme echt heeft meebeleefd en dat ook als een goede zaak ziet, heeft hij, net als de oligarchen om hem heen, hij heeft er een aantal uitgeschakeld in het begin die met hun eigen politieke projecten binnen bezig waren, zoals Khodorkovsky, Berezovsky. Die zijn er allemaal uitgezet, of in de gevangenis zelfs, of verjaagd naar Londen en Israël. Maar net als die oligarchen, wil hij onderdeel worden van de respectabele westerse waardengemeenschap. Dat is volgens mij zijn, ja, fout geweest. Achteraf gezien is dat een fout, omdat gebleken is dat zelfs Merkel, met wie hij een bijna vriendschappelijke band had, ook omdat ze elkaars talen spraken, zelfs Merkel heeft hem bedrogen in zaken de Minsk-akkoorden, hè, om de federatie terug te brengen in Oekraïne als oplossing voor het conflict tussen Russisch georiënteerde en Oekraïns nationaal georiënteerde helften van het post-1991 Oekraïne. En Merkel heeft... Is het zo dat de mensen aan de kant van de NAVO, de beleidsmakers, die komen, je zit hier ook wel eens aan tafel, wat, ja, te vertellen. Dat, en, ik hoorde het. Ja, die hebben een veel positiever beeld van de goede intenties van de NAVO en de samenwerking, ja, van Europa. Ook bij deze verschijnselen. Ja. Hoe verklaar je nou dat ze zichzelf zo positief zien, terwijl jij eigenlijk zegt, gefaseerd historisch gezien, moet je toch veel meer als een offensieve club zien? Ja, als een aanvalsorganisatie. Ja, hoe verklaar je dat verschil? Tussen hun opvatting en de mijne? Of je zou nog beter kunnen zeggen tussen wat gewoon als de courante opvatting, ja, geldt, ja, ja, en jouw sceptische opvatting over de NAVO. Wat, ja, wat is nou... Ja, je kan van mij natuurlijk moeilijk eisen dat ik de... Nee, maar ik vraag me af, hoe begrijp jij dat? Want dat zitten zij in een blikvernauwing? Ja. Belangen en van... om een bepaalde manier nadenken over dit soort dingen? En... Nou kijk, als je elke avond de NRC openslaat en je kijkt naar het Nationaal en zo, dan ontwikkel je gaandeweg natuurlijk een kijk op de wereld die helemaal anders is dan wanneer je die media op enige afstand houdt. En mijn stelling is altijd, laten we om tafel gaan zitten. Kijk, jij bent nu heel bereidwillig in je vragen en ik mag praten. Maar ik vind het ook niet erg om tegenover iemand te zitten die er zo over denkt, zoals de NRC-redactie en het ministerie van Buitenlandse Zaken in Den Haag. Want waar we heel snel op uit zullen komen is op de feiten. En ik heb dus nu dat boek geschreven. Of bewerkt, moet ik zeggen. Het is al een bestaand boek. Komt binnenkort uit, hè? Nederlands. Ja, ja.
de tragedie van Oekraïne. Ik hoorde net dat de titel The Tragedy of Ukraine bestaat ook al in het Engels, dus ik kan het niet verder gebruiken bij vertalingen. Maar in 2018 heb ik al een boek gemaakt over wat dan vooral opgehangen was aan de MH17-ramp. Omdat dat voor de Nederlandse publieke opinie een heel belangrijk moment is geweest. Want in 2016 hadden wij nog een referendum over EU-associatie. Ja, ja. En hoewel wij dus anti-Poetin waren, in Nederland uitzonderlijk intens gevoel, breed gedeeld, zij het oppervlakkig en op basis van gebrekkige aan kennis. Maar in dat boek heb ik in detail, je zou bijna zeggen op een bepaald punt van uur tot uur, aangegeven hoe er in winter 2013-14 een authentieke volksbeweging was, vooral middenklassebeweging, in Oekraïne, geconcentreerd in het westen en in Kiev, tegen het feit dat Janukovic, toen zittende president, die van beide walletjes wilde eten, zowel met de EU als met Rusland goede betrekking wilde onderhouden, die schrok op het laatste moment terug om het EU-associatieakkoord te tekenen. Want er zaten voorwaarden in waar hij onmogelijk aan kon voldoen. Dan zou je een soort Tsjechoslowakije 1948 situatie hebben gehad. Namelijk dat het land gewoon barst, omdat er tegenstrijdige belangen moeten worden behartigd. Die beweging was authentiek, maar die is in de loop van een aantal weken ook geprovoceerd door lieden in de regering Janukovic, zoals Lyovotchkin, zijn stafchef, is die beweging verhard en gekaapt, doordat er niet echt een politiek project achter zat, hè, van waar staan we hier eigenlijk voor, door de hardliners uit het westen van Oekraïne. En die hebben onder regie van de Verenigde Staten, dus dan kom je weer bij Victoria Nuland en ambassadeur Payet, een beroemde afgeluisterde telefoongesprek waarin zij uitlegt aan Payet wie er straks in de regering moet komen, namelijk Yatsenyuk, en wie vooral niet, namelijk Klitschko, die ook bij de oppositie hoorde, maar onder Duitse invloed stond. Zijn partij, de UDAR, die werd getraind door de Konrad Adenauer Stichting en dat soort dingen. Dus die neocons hebben toen echt de staatsgreep geregisseerd en onder leiding van authentieke fascisten zoals Andrei Parubi. En ik gebruik het woord fascist niet lichtvaardig. We praten hier echt over mensen met hemden en van die riemen en Hitlergroeten. Huidige voorzitter van het parlement, van de Rada van Oekraïne, die Parubi. Die Parubi is toen verschenen op een bijeenkomst van NAVO-ambassadeurs in de Duitse ambassade. En heeft gezegd, nou ja, of jullie geven ons de vrije hand of we gaan verder met schieten. Want er waren toen al bijna 100 mensen omgekomen. Van wie, als ik me niet vergis, 32 politiemensen. Dus dat is in 14 dus? Februari 2014. Nou, en toen heeft, de details doen er niet toe. Behalve dan dat als ik geconfronteerd zou worden met een aanhanger van de officiële lijn, waar deze groep nooit genoemd wordt, dan zou ik zeggen, leg mij eens uit hoe de helft van Oekraïne die op Rusland georiënteerd is, niet pro-Russisch hoor, noodzakelijk, maar die op Rusland georiënteerd is, daar familie heeft, de Russische Orthodoxe Kerk deelt en dat soort dingen, hoe die na de machtsovername in februari 2014 vertegenwoordigd is geweest in het centrum. Nou, dan zal blijken door niemand. Daar waren dus geen, er zaten twee mensen in de regering die getraceerd konden worden naar enzovoort. Maar het was een rechtse, Oekraïens-nationalistische regering met een sterke fascistische component. En dat heeft in... De hele band, hè, je moet die kaart zien, die loopt van Odessa via de Donbass tot aan Kharkov. Dat is de Russische, op Rusland moet je zeggen, op Rusland georiënteerde deel van Oekraïne, die in 1922 daaraan is gekoppeld. Met weer een geschiedenis, heel interessant, maar voert nu te ver.
Odessa is behouden, was de derde stad van Oekraïne, door een bloedbad, beroemd bloedbad, veroorzaakt door de in brand steken van een gebied waar een groep demonstranten ingevlucht waren enzovoort. En die stad is toen sindsdien onder controle gebleven. In de Donbass is dat niet gelukt, om de simpele reden dat de Donbass natuurlijk daarachter, daar ligt Rusland. Dus zij konden op alle mogelijke manieren vrijwilligers aantrekken, wat ook gebeurd is. Geen materieel. Ja. Het hoefde ook niet, want er was genoeg materieel daar. Ja, de Krim die was afgescheiden met Russische steun, om de simpele reden dat de Russen hadden gezien, als wij dat laten schieten, dan wordt de haven Sebastopol een NAVO-haven. En dan zijn we de hele onze toegang eigenlijk tot de Zwarte Zee is dan afgesloten. Dus. Kees, bedankt voor het schetsen van al deze lijnen. Een paar kleine vragen tot slot. Ook hopelijk kun je ze kort beantwoorden met in gedachten wat je net allemaal hebt toegelicht. Ja. Hoe komen we uit deze oorlog? Hoe kunnen wij als Nederland helpen om uit deze oorlog voorbij te laten gaan? Dat er vrede komt? Wat zijn hier dus scenario's die Nederland kan volgen? Ja, maar dat die kans is verspeeld omdat wij hebben gezegd, het is onze oorlog. Wij geven wapens, we geven steun. We hebben Oekraïense misdadigers vrijgelaten uit de gevangenis om mee te gaan vechten en al dat soort dingen. We geven visumloze toegang en directe toegang tot de arbeidsmarkt. Gepasseerd station, zeg jij. Ja, dat is niet meer mogelijk. Het enige land wat op dit moment enigszins aanstalten maakt om te proberen een gesprek met Rusland opnieuw mogelijk te maken, is Frankrijk. Macron heeft gezegd. Komt dat ook door die geschiedenis van afstand? Ja, van de traditie van. Kijk, Macron is natuurlijk geen gaullist. Maar die traditie van het gaullisme, van Frankrijk als een macht tussen de grote mogendheden, die is in het diplomatieke koor blijven voorbestaan. Ja. En de ambtenarij en het Franse ministerie van Buitenlandse Zaken heeft zich altijd gekenmerkt door enorme dossierkennis. Interessant. En nog een andere vraag. Het militair-industrieel complex noem je een aantal keer. Een beschrijving van het samenstel van machtsbelangen en geldbelangen over instituten verdeeld, universiteiten, maar ook vooral natuurlijk industrie, de wapenindustrie. Ja. Dat militair-industrieel complex, is dat nou zwaar in het conflict met Oekraïne? Legt dat veel gewicht in de schaal? Want ik zou zeggen dat die spanning over het Westen komt met de NAVO te dichtbij, dat is meer een ideologisch, geografisch conflict. Nee, dat is zo. Maar kijk, voor het militair-industrieel complex zitten enorme belangen. Ik noemde al de afzet van met name vliegtuigen. Ja. En wat nu ook gebeurt, dat is echt wel interessant om te weten, dat als bijvoorbeeld Slowakije zegt, wij geven zoveel MiG-29's, geven we aan Oekraïne, dan doen ze dat in ruil voor nieuwe vliegtuigen die ze dan uit Amerika krijgen. Ja, ja. Dat is een hele aantrekkelijke transactie. Voor Nederland geldt dat niet, maar voor de landen in Oost-Europa is dat een manier om van hun oude troep af te komen en up-to-date vliegtuigen uit Amerika voor in de plaats te krijgen. Dus jij blijft eigenlijk ook oorlog lezen door de lens van economische belangen ook? Nou, dat is er onlosmakelijk mee verbonden. We zijn geneigd dat niet meer te doen. Hè? Dus we zien het als een ideologische strijd, als een strijd om mensen te helpen, als een strijd om grenzen te beschermen. Ja. Oh, maar dat boek van mij heet niet voor niks De Tragedie van Oekraïne, want ik ben in Oekraïne geweest. Er staat een hele mooie foto ook in de inleiding, van waar ik aan tafel zit met president Kuchma in 2008. En daar ben ik ook enorm trots op, want dat zijn ervaringen waardoor je enorm veel inzicht krijgt in korte tijd in hoe het daar loopt. En die week dat ik daar geweest ben, moet ik zeggen, raakte ik onder de indruk, ook door gesprekken, van de sympathieke maatschappij die ik daar aantrof. Hm. Bij alle beperkingen natuurlijk van een kort verblijf en niet de taal spreken. Maar om te zien dat nu dat land echt helemaal verwoest wordt en nooit meer terug zal keren in de vorm die het had in 1991, dat is een tragedie. En de menselijke. Vanochtend toevallig. Maar waarom noem je het een tragedie? Dat snap ik niet helemaal. Een tragedie is een ontwikkeling die niemand wilde
waarbij enorm veel verdriet en tragiek wordt, ja, dat is, wordt gegenereerd, die ook onomkeerbaar is. Als het zo is dat er tegen de 100.000 Oekraïense jonge mannen zijn omgekomen al in het gevecht, en dat men nu bezig is om op plaatsen zoals Bakhmut enzovoort ongeoefende tieners en mensen van boven de 50 in te zetten, die daar dus geslacht zullen worden. Daar is maar één woord voor, en dat is een tragedie. Net zo goed als het natuurlijk verschrikkelijk is voor de Russen, dat die hebben zo'n 15.000 mannen, als ik het goed begrepen heb, ongeveer verloren. En zijn nu heel erg zuinig door niet opnieuw gebied in bezit te nemen, omdat men moet ook daar natuurlijk denken aan de politieke consequenties die een groot aantal slachtoffers zou hebben. Kees, dank dat je dit allemaal kwam vertellen. Dus als ik nou wat lijnen bij elkaar trek, hè, dan zeg je eigenlijk van die neocons, dat is een beweging, zijn echt bepaalde mensen met een bepaald beschavingsdenkkader. Dit gaat terug tot het eind jaren 60. Dat bestaat nog steeds. Tegelijkertijd ook een paradigma, een bepaalde economische opvatting van kijken waar belangen bij verbonden zijn, waar te weinig oog voor is dat het bestaat. Ja. Die zijn ook doorgedrongen tot in de gelederen van de NAVO zelf. De NAVO heb jij een heel sceptische interpretatie van eigenlijk, maar je hebt met veel detail en historische verwijzingen invulling gegeven dat het niet alleen maar verdedigingsbond is. Nooit geweest. Maar eigenlijk eerst in de machinerie van landen na eerst een Tweede Wereldoorlog opgericht. Ja, en vervolgens een aanvalsorganisatie. Naar het oosten. Ja. En dat Poetin dat eigenlijk nog altijd al waarschijnlijk wist. Dat waren de historische verhoudingen. En vanaf die artikelen in 2006, ja. met zelfs de Global NAVO, voelt hij eigenlijk heel goed aan wat dat beschavingsoffensief van de NAVO is. Ja. En voelt hij zich dus bedreigd. En dat wordt aan de kant van het Westen niet goed begrepen, maar dat is wel hoe hij het zal taxeren. En jouw historische onderzoek wijst eigenlijk op voldoende feitenbasis voor zo'n interpretatie. Ja. En dat is ook een tragedie. Dat is ook een tragedie. Omdat, ja, omdat het Westen, Westen denkt mensen te helpen, terwijl de andere partij ziet het als een aanval. Dus Ook in de kringen. Kijk, de mensen die in het Westen de lakens uitdelen zijn, die hebben wel goede propaganda, goede PR. Ja, maar dat is veel te sceptisch. Je gebruikt er zelf eerder de term menselijke maat. Ja, maar is het echt zo dat de mensen die de lakens uitdelen? Ja, die hebben geen illusies over. Dat is ook het verschil. Als je leest wat de interne memoranda zeggen, zoals van de Rand Corporation, maar ook gewoon de correspondentie van Breedlove, wat allemaal gehackt is, van de e-mails van Hillary Clinton. Als je dat leest, dan zie je dat daar wordt helemaal niet gesproken over de revolutie van de waardigheid en de mensenrechten en noem alles maar op. Daar wordt een kale machtspolitieke agenda ontvouwd. Ik zou zelf ook... Ik zou wel verrast willen worden dat het anders was. Mm. Omdat de enige hoop die we kunnen hebben op een betere wereld is dat er het aantal mensen wat gewoon fatsoensregels heeft ingebouwd in zijn denken over de wereld, dat groter was. Als dat groot was, dan hadden we hoop. Maar we moeten ons verzoenen met de gedachte dat een aantal mensen die op dit moment de lakens uitdelen, daar echt moeten verdwijnen. En de structuren erachter ook ontmanteld moeten worden. Willen we ooit tot iets anders komen dan tot een soort Armageddon, waarbij Oekraïne het lont is. Huh. Ja, ik wou dat ik iets dat je iets optimistisch kon zeggen, maar dat zit er niet in, heb ik al door. Maar bedankt voor deze kale machtsgeschiedenis, historische lijnen die je schetst, die in ieder geval tot denken aanzetten. Ik hoop ook voor onze kijkers. Voor sommigen zal het even schrikken zijn. Maar laat ons weten wat je ervan vindt. En denk zelf ook eens na over die historische parallellen. Dat vind ik een leuke vraag eigenlijk ook voor jullie. Van met welk conflict zou je het nou vergelijken? Nu de Oekraïne-oorlog. Kees van der Peil zegt eigenlijk, kijk eens naar Finland 39. Ja, als denkvorm. Ja, als denkvorm. Maar dat is nu precies wat ik ook probeer aan te moedigen. Kijk, een andere denkvorm is dat je het vergelijkt met de Eerste Wereldoorlog. Dat gaan we nu niet uitpakken, maar dat zou kunnen gezien de context van de oorlog, de verwachtingen. Ja, ook het beeld van wie is de agressor. Ja, Dank voor het kijken, dank voor je komst, Kees. Ja, dankjewel voor de goede vragen. Beste kijker, als je dit filmpje ziet, houd je kennelijk van de lange en verdiepende gesprekken van De Nieuwe Wereld.
Wil je meer van onze video's zien? Klik dan op de afbeelding hier links. Of beter nog, abonneer je op ons kanaal. Je kunt ons natuurlijk ook steunen en daar zijn wij zeer op aangewezen. Klik dan op de afbeelding rechtsboven in beeld of ga naar de beschrijving hieronder voor meer informatie. Ik dank jullie bij voorbaat van harte.